Krek na zaan van de morgen krijgt de brandwacht de melding van het gaslek. Het lek leidt krek boeten een oud gasstation. En al gauw werd daarom besloten om de omjouwing aan te zetten. Ja, CD 6193, nog een nader bericht voor de politie. In overleg met familien willen we dat de Hegediek nog aan beide zijden van het afblazen afgezet wordt op 300 meter over. Na onderzoek toch liet was blijken dat de situatie minder slim is als eerst dacht. Wat we eigenlijk misten was het hoge fluitende geluid, wat je meestal bij dat soort lekkages hebt. Uiteindelijk zijn we erachter dat het dus wel gas was, maar dat er een heleboel productiewater mee kwam. We hebben ook met de explosiemeter gekeken van nou, wat is het explosief gebied. Nou, als wij op een meter of 15 afkwamen, ging de meter in alarm, maar daarbuiten niet. Dus uiteindelijk is het gevaar niet heel groot geweest. Dags binnen er wolzwagen hoe de milieugevolgen. Een pad van de vloeistof is in de sleert en op het laanjonkende dik te lanen kwam. Een technisch bureau docht onderzoek naar de mogelijke skeer. De Hegediek bloot voor eerst nog aansletten om de vloeistof op te redden.